Op het plak zelfs is Joet niet meer te zien. De politie is volop ondergang met het onderzoek. Vriendelijke toon ziet de moon waar je hier toch een voorbijganger het verbaande lichaam voen. Onderzoek van het NFI moest uitwijzen dat het om een man ging. Een blanke man van 34. De politie weet meer over de 24-jarige Amsterdammer, maar vol de namen van het slachtoffer net jeder als Joen in opsporing verzocht bekend maatje. Zond Juste Joen is ik de familie van het slachtoffer op hichten en zij had de politie mooi klam vregen om net jeder mededelings over de zaak te doen. Net jeder dus als Joen in die uitsturing. Alle gedachten zal de politie dan ik mooi meer details over deze zaak naar boeten komen. De Oelesprong is liek als parkeerplak De Laan verderop een plak dat in een bepaald circuit bekend staat als moetingsplak van Malje om anoniem seks te hebben. Dat zwaarde voor een soort oerlijst en argwage. Ze hebben er uit protest in het verliezen wel foto's van parkeerde auto's op internet zet om de recreanten aan te schrikken. Maar zonder maatregels naam binnen, liek als de stekken die te stenen, het snoeien en zelfs ik wil bewaking toch schaaf in de oerlijst flink aannaam, zei het plaatselijk belang. De gemeente houdt het ik nog bij, hè? Nou, maar het green is zo. Dat hun denken van, nou, het wordt weer aardig dicht, dan wordt er weer kapt. Dus vinden er nou helemaal geen nieuwe activiteiten meer plak? Dat weet ik niet. Misschien wel, maar ja, bedoel, het is buiten Sint-Niek en daar is niks van. Dus volle minder als dat het West het? Ja, wij krijgen geen klachten en dan gaan we ervan uit dus dat het minder is. Of misschien helemaal wel net. Plaatselijk belang is dan ik net benauwd dat wat er nou gebeurd is meestal afschrikken zal om naar het recreatieterrein de Oelesprong te komen. Meestal weet ik wel dat het nou wel vertrouwd is om daar te zwemmen en dat het een mooi plak is. Hè? Er is een mooi langs kuieren, fietsen en dat wordt ik volop dienen.